Goedenavond, het is zaterdag 21 mei. U kijkt naar Omroep Zeeland en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. In de berging van een appartementencomplex aan de Valkenslotlaan in Goes heeft vanmiddag brand gewoed. Bewoners moesten door de brandweer uit hun appartementen worden gered. Ik heb een aantal mensen gesproken die hier aanwezig waren toen de brand woedde in de flat hier achter mij. Ze zijn allemaal erg geschrokken en willen daarom ook nog niet reageren op camera. Ze werden geëvacueerd door de brandweer vanaf hun balkon. En zoals het er nu naar uitziet, heeft gelukkig wel iedereen het zonder kleerscheuren ervan afgebracht. Ook werd er een bewoner met een vluchtmasker van de brandweer langs het trappenhuis geëvacueerd. De brand in de berging zorgde voor veel rookoverlast in het trappenhuis en in de appartementen. De brandweer schaalde snel op. Wij hebben opgeschaald naar een grote brand en 2 redvoertuigen, zodat we aan de voor- en achterzijde mensen van de balkons konden afhalen. Het was langere tijd onzeker of iedereen eruit was, dus daar zoeken we naar. De brand was wel snel onder controle, maar ja, rook is ook vervelend. Dus we moesten toch even zoeken en alles uitsluiten en dat duurt even. De brandweer meldt dat de 8 appartementen in het complex voorlopig onbewoonbaar zijn verklaard. Kunstmestfabrikant Yara in Sluiskil wil de komende jaren de uitstoot van broeikasgassen met 85 tot 90% reduceren. Daarvoor moet de fabriek worden aangepast. Dat zie je achter mij op deze fabriek zie je een witte pluim staan. Dat is zuivere CO2. Een deel van die zuivere CO2 maken wij nu al vloeibaar in de bollen die je hier ziet en de auto's die staan te laden. Bijvoorbeeld voor Coca-Cola, voor de bubbeltjes of het bier. Nou, die CO2 die wij nu nog rechtstreeks de lucht inblazen in zuivere vorm willen we ook opslaan onder de zeebodem. Naast gebruik en opslag van broeikasgassen worden de verbrandingsinstallaties aangepast, zodat er minder wordt uitgestoten. Ik zag ook groene korrels, wat is dat? Ja, die groene korrels, dat is een katalysemassa. Die heeft Yara zelf ontwikkeld in 2005. En die korrels die zorgen ervoor dat lachgas, een heel zwaar broeikasgas, met die korrels kun je dat afvangen en dan ontstaat er zuurstof en stikstof zoals gewoon voor 80% in de lucht zit. Dus dan is dat ook weg? Dan is dat ook weg. Milieudefensie had Yara in januari gevraagd wat de plannen zijn om groener te gaan produceren. In 2030 wil Yara dat alle verbeteringen aan de fabriek zijn doorgevoerd. 25 luxe wagens verzamelden zich vanochtend in Goes voor de Jonge Helden Tour. Chronisch zieke kinderen mogen dan een dagje meerijden met deze bijzondere bolides. En dat vinden ze fantastisch. Ik wil het al heel graag altijd al met een hele mooie auto meerijden. En nu mag het dus blijkbaar, omdat ik suikerziekte heb. En ik dacht, deze kans laat ik niet gaan. De rit van zo'n 200 kilometer heeft geen sponsoren. Alle kosten worden betaald door de organisatie en de chauffeurs zelf. Dat heb ik er absoluut voor over. Tankje benzine, bijdrage in de kosten voor de organisatie. Geen probleem. Leuk. En als u dan zo om u heen kijkt en u ziet al die auto's, maar ook die gelijkgestemden en al die kinderen die nu staan te wachten om te vertrekken. Wat doet dat dan met u? Ik word ontzettend blij van. Mooie auto's, blije mensen die uitkijken naar een leuke dag. De rit is al 1 keer eerder gehouden en dat smaakte naar meer. Het is een klein beetje ontstaan na de corona, toen het vorig jaar min of meer losging. Waren heel veel van hun leeftijdsgenoten die wat te compenseren hadden. Even los van wat je ervan vindt, maar er zijn gewoon heel veel kinderen die blijven gewoon hun leven lang met een beperking zitten. Heel erg bedankt dat u mee gaat. Ja, goed hè? Leuk. En iedereen ging weer feesten. En ik denk, ik zou een soort voorziening willen bieden. Dat gewoon zij ten opzichte van hun leeftijdsgenoten ook gewoon echt een dag hebben. Ja, die dat gewoon nog een keertje overtreft. Bijna alle PFAS die via de rioolwaterzuiveringsinstallatie bij Bad de Westerschelde instromen is afkomstig van 1 bedrijf uit Moerdijk, afvalverwerker ATM, zegt het provinciebestuur. Via de waterzuivering bij Bad stroomt er jaarlijks 21 kilo PFAS de Westerschelde in. 80% daarvan is afkomstig van ATM. Volgens de Zeeuwse gedeputeerde staten is het bedrijf in gesprek met de provincie Noord-Brabant en de Brabantse Omgevingsdienst om te kijken hoe er zo snel mogelijk minder PFAS geloosd kunnen worden. Groot feest bij voetbalclub Kloetingen. De Beverlandse ploeg is kampioen in de eerste klasse B en keert na 7 jaar terug in de hoofdklasse. Het kampioenschap wordt veiliggesteld met een 3-1 overwinning op Terneuzense Boys, dat na 12 minuten nog wel op een verrassende 0-1 voorsprong komt door deze fraaie goal van Cor Pieter Pander. Dano Laurens, de topscorer van Kloetingen, maakt na een half uur de gelijkmaker overigens wel met de hand. Maar de scheidsrechter ziet het niet en het doelpunt wordt toch goedgekeurd. 1-1 is de ruststand op het Westerlooppark en Kloetingen moet winnen om kampioen te worden. Hier speelt Tim de Winter Kuil Doesburg aan en de aanvallers het Kloetingen in de tweede helft op een 2-1 voorsprong. En dan voelen de supporters een feestje aankomen.
Wouter Vaassen van Terneuzense Boys gaat dan de fout in. Dano Laurens houdt het overzicht. En Kyle Doesburg scoort de 3-1. Het is het beslissende doelpunt. Er zijn 2000 toeschouwers aanwezig op het Westerlooppark en die zien dat Kloetingen kampioen wordt. Het is het hoogtepunt in de carrière voor scheidend trainer Marcel Laurens van Kloetingen. Super trots op de jongens, super trots op de club. Vooral op, het is niet alleen van ons, het is echt van heel de club. Alle mensen, wat ze aan doen, vrijwilligers, bestuur. We hebben het van het begin af aan geroepen, we moeten kampioen worden. Die druk voel je ook. En nou mag het gewoon één groot feest worden, echt heerlijk. We hadden vandaag een afwisseling van zon en stapelwolken. Rond een hoge drukgebied boven Noord-Frankrijk bleef het vandaag ook droog en er werd een stevige, matige tot vrij krachtige westenwind in stand gehouden. Windkracht 4 à 5. Prima weer op zich voor leuke activiteiten, maar tegelijkertijd ook wel aan de frisse kant met maxima rond 16 tot 18 graden. Vanavond en vannacht zijn er ook opklaringen en de wind valt weg en dan krijgen we minima tussen 9 en 12 graden. En morgen wordt het een stuk warmer dan vandaag. De maximumtemperaturen komen te liggen rond 22 à 23 graden en we krijgen vrij zonnig weer bij een zwakke oostenwind. Vanaf maandag hebben we licht wisselvallig weer en dat betekent dat er geregeld enkele buien komen, afgewisseld door zon. Op maandag wordt het dan nog 20 graden met ook kans op wat onweer. En daarna is het koeler en liggen de maximumtemperaturen rond 16 à 17 graden. En tot zover voor nu. Graag tot zo, want dan ben ik terug met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week.